Dat gehouden zal worden door Bert Schoofs en Karel van Reets. Dat is een vertegenwoordiger van de Vlaams Nationale Omroepstichting. Het Oud-Limburg Schuttersfeest. Een jaarlijkse verbroedering van Limburgers van boven en onder de Rijksgrens. Een gekunsteld litteken van de geschiedenis. De grens, ik zou zeggen, voor mij is het een denkbeeldige streep die er ligt. Want al meermalen hebben wij gezegd, wij zijn eigenlijk één volk. Want zowel van hier gaan ze naar Ginder. Ik zou zeggen, de man een vrouw halen, een vrouw een man hier halen. Mijn moeder zelf is van Nederland en ik denk als we hier de families ontleden, dat we niet kunnen zeggen dat wij twee volkeren zijn, dat zijn wij zeker niet. Ik denk ook dat wij eigenlijk een eenheid vormen in cultuur, in traditie, in geplogenheden. En dat we ons echt niet voelen, zeker niet als wij volkeren. En het is per toeval dat de Maas ertussen ligt. Op 11 en 12 juli heeft men verder moeten kavelen om de winnende schuttersploeg te kennen. Het werd Grote Brogel. Goedemorgen. Ja. Kost er dan een kost? Nee, zet er nog dat kopen. Ja, ik wil een kleintje kopen. Ja, geen nemen. Laat maar doormaken, ja. Heb je het niet gezien? Onder die struiken.
Eerst tegen mijn arbeider aan de kan je ook opstaan. Ik was er al bij, zo denk ik. Nee, dat doen. Nee, doe. Oh!
angesproken dat de zeer opstond voor de les.
speciale welkom, een groet aan de schutterij, de leden van de schutterij Sint Martinus uit Kinrooi, die na een geslaagd OLS-feest onze lieve vrouw komen dankzeggen. Dankzeggen met ook een vraag voor de toekomst. Dat namelijk die geslaagde ervaring van dit jaar, hun grootste feest, dat hun dat ook mag blijven steunen voor een toekomst. Dat zij eendrachtig verder mogen werken. Speciale groet ook aan onze vrienden uit Nederland die misschien komen omdat vandaag bij hen Moederdag gevierd wordt, onze lieve vrouw de hemelafneming. Een feest dat wij Belgen gisteren hebben gevierd. Misschien verwondert het hun dan ook dat wij vandaag de liturgie volgen van de 20e zondag door het jaar. Reden daarvoor is dat wij gisteren de hoogdag gevierd hebben. Maar wat ook de reden van ons samen zijn hier is, elke maal wanneer wij samenkomen voor de maaltijd van de Heer, drukken wij ons geloof uit in zijn aanwezigheid. Wij herdenken wat hij voor ons deed, maar ook mogen wij in zijn evangelie een hoopvolle boodschap nemen. Het leven wordt immers gans niet voor wie durft geloven. Een ontvankelijke houding van onze tweeën maakt het mogelijk dat we zijn woord goed verstaan en dat ons geloof in zijn reddende nabijheid kan groeien. Maar soms zijn onze daden te zeer gericht op eigen belang en verwijzen ze niet genoeg naar Gods rijk op aarde. Daarom vragen we vergiffenis in de bede van het Heer ontfermt. Eerste lezing uit de profeet Jesaja. Zo spreekt God de Heer. Onderhoud het recht en doet wat rechtvaardig is, want mijn heil is in aantocht. Mijn gerechtigheid zal zich openbaren. De vreemdelingen die zich bij de Heer aansluiten om hem te dienen, die zijn naam met liefde vereren en zijn dienaren willen zijn, allen die de Sabbat onderhouden en hem niet onteren, die trouw blijven aan mijn verbond, hen breng ik naar mijn heilige berg. En ik geef hun vreugde in mijn huis van gebed. Hun brand en slachtoffers zullen mij aangenaam zijn op mijn altaar. Want mijn huis zal worden genoemd een huis van gebed voor alle volken. Tot zover deze eerste lezing. Wat
zich terug naar de streek van Tyrus en Sidon. Op een gegeven ogenblik had een Canaanese vrouw uit dat gebied naar voren luid roepen: heb medelijden met mij, Heer, zoon van David. Mijn dochter is van een duivel bezeten en wordt verschrikkelijk gekwaald. Maar hij gaf haar in het geheel geen antwoord. Toen wendden zijn leerlingen zich tot hem met het verzoek: stuur die vrouw toch weg, want ze blijft ons achterna roepen. Hij antwoordde: ik ben alleen maar het verloren schapen van het huis van Israël gezonden. Maar de vrouw kwam naderbij, wierp zich voor zijn voeten neer en zei: Heer, help mij. Hij gaf haar ten antwoord: het is niet goed een brood dat voor de kinderen bestemd is aan de honden te geven. Toch wel, Heer, sprak zij, want de honden eten immers toch ook de kruimels die van de tafel van de meester vallen. Daarom zei Jezus haar: vrouw, gij hebt een groot geloof. Uw verlangen wordt ingewilligd. En van dat ogenblik was haar dochter genezen. Tot zover de lezing uit het heilige evangelie, die voor zijn volk heel wat over heeft. En wat de reden ook is van ons samen zijn hier, onze gewone zondagse Eucharistieviering, een devotie tot onze lieve vrouw van rust, of een speciale dankzeggen omwille van een heugelijke gebeurtenis, omwille van een verenigingsleven. Al deze motieven mogen wij toch samentreffen in het geloof dat ons hier samenbindt. In het geloof in God die ons deze wereld geschonken heeft en er ons een opdracht in heeft gegeven. Maar ook het geloof in het feit dat die God ons bij de vervulling van die opdracht nabij blijft, als wij ons maar blijven keren tot hem. Dat zijn aandacht schijnt aan allen, vooral aan wat zwak en weerloos is. Dat zij antwoord weet te geven op de vragen die deze tijd haar stelt. Laten wij bidden. Hen steunen en bemoedigen om in de toekomst eendrachtig hun doelstellingen te verwezenlijken. Laten wij bidden. Heer onze God, verhoor ons gebed, zoals gij het gebed verhoord hebt van Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. Want als eerste gave bezitten wij de geest die Jezus van de dood heeft opgewekt. Zo hebben wij het vaste vertrouwen dat het paasmysterie voor altijd ons deel zal zijn. Daarom brengen wij u dank en met de engelen roemen wij uw grote daden en zingen u toe vol vreugde. Zodat Jezus Christus in ons midden komt met de gave van zijn lichaam en zijn bloed. Want op de avond voor zijn lijden nam hij onder de maaltijd brood en sprak tot u een dankgebed. Hij brak het brood en gaf het aan zijn leerlingen terwijl hij zei: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u
vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. En tot nieuw leven opgewekt, is hij ingetreden in heerlijkheid. Zie met genegenheid neer op dit offer en erkennen het uw eigen Zoon, die zijn leven heeft gegeven en zijn bloed vergoten, opdat voor ons Vader de weg naar u geopend en begaanbaar zijn. God van eindeloze ervaring, vervul ons met uw geest van liefde, de geest die Jezus uw beminde Zoon bezielde. Maak ons sterk door de deelname aan dit heilige maal, dat wij vertrouwvol en met vreugde onze wegen gaan, toenemend in geloof, vervuld van hoop en aanstekelijk door onze liefde, verbonden met heel het volk van God, met de diakens en de priesters, met onze bisschoppen en onze paus. Ervaar u, Vader, over onze broeders en zusters, die in de leer van Christus zijn geleerd, en over alle gezalmen, waarvan ik al niet het geloof kan herkennen. Breng hem tot eeuwig van de Christus. En als ook onze weg ten einde loopt, neem ons dan op in uw huis, waar plaats is voor velen. Schenk ons de vervulling van onze levenslange hoop, overvloedig leven in uw heerlijkheid. Laat ons toe in de gemeenschap van uw heilige, dat wij met Maria, de maagd en moeder Gods, met uw apostelen en martelaren en al de anderen die u genegen zijn, dankbaar uw naam aanbidden en u prijzen door Jezus Christus, onze Heer. Door hem en met hem in hem, zijn naam Christus zijn, Heer onze God en door eeuwigheid. Amen. Laten wij bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader.